Eigenlijk een van de goede acties waar wij allemaal aan meedoen. En dat is voor de eerste keer eigenlijk in het staan dat iedereen eigenlijk meedoet van het centrum. En dat is wel heel knap. Het is massaal duidelijk dat het met de roze vlaggen, met de vaandels, met de bloemen die ophangen, heel duidelijk verhaal van jongens, daar doen we het voor. Als je de liften uitkomt, zie je al meteen de banners waar alles op verteld wordt. Het mooie is dat heel veel dingen samengaan met deze actie. Want we hebben hier een tas. Die tas kost €5. Die kunt u bij praktisch alle winkeliers aanschaffen hier in het Correo Center. We hebben al heel veel tassen verkocht. Echt heel veel. Ja, we hadden ze vrijdag gekregen. En ik heb meteen de ochtend daarna heb ik al moeten bellen van ik heb meer tassen nodig. En de dag daarna heb ik meteen gezegd van breng me maar gewoon een hele doos, dan gaat het. Het is niet vanzelfsprekend dat we allemaal gewoon gezond hier rondlopen en dat er altijd geld vrij moet worden gemaakt voor onderzoek, zodat we hopelijk allemaal heel erg oud worden. Wij gaan de hele maand oktober door. Het is allemaal in het roze getooid. Het Correo Center doet meer dan welk centrum in Nederland ook zijn best om de strijd tegen borstkanker voort te zetten. Dit is natuurlijk wel ook een hele goede actie. Hè?